doe het eerst in de kuilbult, squallen. Ja, eerst squallen. Ja, squallen meteen. Ik ben Redmer, ik ben 18 jaar. Ik ben Its en ik ben 6 jaar. Ik ben Wiebren en ik ben zoon hier. Ik ben Rowan en ik ben zoon hier. Ik ben Maren en ik ben 18 jaar. Klopt dat je een bedrijf had? Ja. Hoe heet je een bedrijf? Bouwschoon. En wat doe je hem al hier? Voor meiskenklusjes. En klopt het dat er binnen je bedrijf ook een taakverdeling is? Want je hebt ook bazen. Ja, ik ben de baas. En ik ben de eerste baas, hij is de tweede baas. Dus En- er zijn 2 werknemers. En waarom bist jij de eerste baas? Oh, want ik wie samen met hem en toen betochten we het. En hij wil geen baas zijn, dus daarom word ik eerste baas. Dat zou wieberen. Ja. En waarom was je ook geen baas wezen? Nou, ik kom altijd thuis als een barig. Maar zo zou ik net baas wezen willen. Nee, dat is computerwerk, dat vind ik echt stom. Dat zou Roman, dat is ook computerwerk. Nou, we letten toch heel veel op de computer, ja. Oh, dus je bent ik al aan het vooruitzien dat je hem grutter worden. Ja, Ja. letten krijgen we mee met haar laptop en zo. En wat voor plan heb je hem al hier? Nou, we proberen zo groot mogelijk loon en daar al je spul bouwen. Dat er de vrachtwagens kunnen instaan. Loodsen en een kantoor. Je brouwers horen helemaal niks. Brouwers zijn helemaal niks goed. En binnen je met binnen het bedrijf wel altijd maar elkaar eens. Want ik jette daar als eerste baas niet. Dus ik wil even een paar keer goed mopperen. Ja, we hebben net zo vaak eens. Nee, ben je met vaak oneens? Ja, want we hebben al jaar wel een plan, maar dan moet er in een plan komen. En dat is dan wel eens lastig, denk ik, of net? Ja. En hoe los je hem dat dan op? Oh, we doen gewoon dan even wel na en dan probeer ik het gewoon weer goed te krijgen. Je moet het vanzelfs ook al leren. Ja.